Er zijn spullen dingen van tin aan het maaien, aan tin eten. En dit is dan de ouderwetse manier, de ambachtelijke manier in zaan. We hebben hier een maltje maaien wij, een vormje van zaan. En daar drukken we een modeltje in. En dat ligt een ruimte achter in het zaan en dat jitten we weer vol met in. En binnen hier in Nederland zou je Holle nog een stuk of 8 die dit nog doen. Het is een oud ambacht. Het is eigenlijk wel heel veel toen die dat ze van tin van allerhande dingen maken. De kraantje kennen we al hier nog wel en de tinbjarden. Het wie van oudsher eigenlijk wel het eermeluiszilver, waar het ik wel nam. De bestek waar we van maken. En het verleidmuur daar we wat meer naar sigaretartikelen en naar de sigaretten en dat soort van dingen. Van gedenktekens, een heel mooi iets. Ja, de mogelijkheden bij legio natuurlijk. De volgende stap is, we hebben het eten. Nu hebben we het een 3 uur het uitzingen in zout water, in sodawater. En nu is het klaar om patineerd te worden. Patineren, dat wordt het even heel snel, wordt het zwart, wordt het even een oxidatieproces is het eigenlijk. En dat jouwt die extra dimensie aan het tin. Hè? Dat het in de hoekje mooi donker wordt en het jacht het daarna echt heel mooi op. Daar wordt het heel mooi van. Nou, ik heb 40 jaar in de bouw gewerkt en dan wie altijd stampen en doen. En op een gegeven moment dan hakken ze 1 of 2 keer een burn-out aan en dan zei ik van dit begint te vervelen, dit moet ik niet meer. Nee, een jaarij. En daar heb ik me nog wat van. Ik heb wel altijd mijn tin dwaande. Ik had er oren beneden verwerkt. Een gordenslerie en een koperleidingen. Ik had altijd in installatiewerk zitten. De tin, ja, tin rent op min of meer op boven als een reële 3 om je lippen in eigenlijk. Even afspelen. En vervolgens kan het dan in de polijstrommel. Nou, het meest bijzondere is toch wel voor de webshop die we hebben, voor urnen, gedenktekens, om daar wat van te maken zien, wat iets vertelt over diegene die het betreft. Dat is wel heel bijzonder. Ja. Heb je dan nog persoonlijk contact met de meesten? Ja, ja. Ja, hè? Ja, er wordt eerst wel mij praten en hoe de persoon weer en wat hun gedachten erop zijn, wat ze er graag in van om zien willen. Dat is al heel mooi, dat is, ja, dat is maar het ik, denk ik. Ja. Dat is echt mooi. Nou, als het dan zijn 3 uur in die trommel draait had, in die koels, dan komt het er ongeveer zo uit. Dan glazet het, dan is het helemaal glad van alle kanten. Met die koeltjes die melen overal doorheen. Dan is hij in principe klaar voor... Voor de verkoop eigenlijk. Ja.